real enemy was not the state, but the church. Many governments and scientists say we need to keep the world from warming 2 degrees Celsius. Where's the out? Yo, ik zie dag na dag hoe de wereld achteruit gaat. Hoe een virus wordt verspreid en het buit maakt. Hoe een liefhebber op een zeldzame huid jaagt. En hoe vers fruit steeds minder naar fruit smaakt. De media heeft bedriegen als functie. Diersoorten gaan verloren door onze consumpties. De televisie is effectief voor simpele zielen. Zij angst en ze zullen knielen. Bijen sterven uit de pesticiden. Het liefst willen ze ons gezond voedsel verbieden. Als fucking kudde dieren staan we uren in de file. Naar elkaar te snauwen, ga maar lekker luchtkasten. Bouwen. Ik kan ze niet vertrouwen, ook al zeggen ze van wel. De helft van de mensheid denkt liever aan zichzelf. We verzieken alles om ons heen, hoe gaat het aflopen? Sluit mijn ogen, willen vanaf komen, dagdromen. They may be so ancient in their thinking that they don't understand this opportunity. The real enemy was not the state. As the temperatures get worse, the effects will become more extreme. You will be working for somebody else. Soms besef ik ineens, wat is er toch mis met deze plek rond de pol waar zoveel mensen geleden hebben. Ik zie te veel hebbende oliechecks en nog geen 100 kilometer verder nog zoveel leden verderf. Ik wil stoppen met steeds weer te moeten vechten. Druk ze de kop en dan gaan we leven voor onze rechten. Als het Ben Bon slachtoffer van jouw maat was, zou je dan nog stemmen of zeuren over de staatskas? Ik denk het niet, wordt hier dan niemand in zijn ziel geraakt. Geen geld is opgewassen tegen verdriet dat het maakt. Laat ons een hand schudden, laat de vrede zijn. Zo is iedereen even rijk, misschien moet ik wakker worden, maar die onwetendheid maakt het leven leefbaar, dus ik vergeet de feiten. Hoor liever bij de mensen die er niets van geloven. Zo gemakkelijk en laat me lekker verder dromen. You will be working for somebody else to make their dreams become a reality. Most people take their greatness, take their idea. The wealthiest place on the planet is the graveyard. Ideas, dreams that never became reality. Yeah. Ik kijk om me heen en zie dat samenwerken fout gaat. Ik zie de haat in de ogen van de mens. Ik zie te veel stress en armoede op de straat. En geweld is overal waar ik ga, waar is de grens, maat? Ze zeggen dat de grenzen dicht moeten, omdat we bang zijn Nederland te voeten met gelukzoekers. Je ziet ze vaak vanaf de zijlijn roepen dat de meerderheid bestaat uit IS-troepen. Bestel je Big Mac en help de tropen naar de kloten door erosie in veeteelt. De burger wil de Mac, ik wil kids en zou ze willen grootbrengen. Maar vraag me af of ik ze nu kan geven wat ik wil, want ik zou vertellen dat de oceanen doodgaan, we moeten helpen. Het is tijd om op te staan, dit moet je doorvertellen. Als je vrede wil en vrijheid om te spreken en te denken, moeten mensen niet als kippen zonder koppen rondrennen. The demons are offended by their portrayal. Well, it's safe to say that if the world warms up, it looks like it very well might, this is going to look a lot different. And they attack the actors. We're witnessing one of the effects of climate change right now. Arctic ice levels have been the lowest scientists have ever seen. So what happens if all of the ice melts?